Welkom bij het stadskantoor van de gemeente Maastricht, waarin zich ook de International Service Desk Maastricht Region bevindt. Deze International Service Desk maakt vanaf volgende week donderdag deel uit van een nieuw expat center, het Holland Expat Center South. En ik zou u graag even mee willen nemen naar onze front office voor de regio Zuid-Limburg. 22 november aanstaande gaan wij in Maastricht de Expat Center Kick-Off Conference van de Expat Center samenwerking met Eindhoven, Tilburg en Maastricht lanceren. In dat kader wil ik u graag vertellen wat wij binnen dat project voor ambities hebben om deze samenwerking verder vorm te geven. In Eindhoven hebben we het centrale front office loket waarbij dus de IND kennismigrantenregeling wordt aangeboden, dus de versnelde expat center procedure. Onze kenniswerkers en onderzoekers melden zich daar voor het eerste klantcontact met het expat center. En op het moment dat diegene gewoon in Maastricht komt, kunnen wij uitleg geven over wonen, werken en verblijven in de regio Maastricht. En kunnen we de gericht dienstverlening aanbieden voor onze internationals hier in de regio, waarbij we vooral denken aan bijvoorbeeld samenwerking met de Belastingdienst, kantoor buitenland, om wat gerichte dienstverlening aan te bieden over de tax return. En daarnaast hebben we natuurlijk een samenwerking met diverse partners in de regio om vooral ook te zorgen dat we onze expats goed informeren en activiteiten organiseren voor deze doelgroep. Waarbij we bijvoorbeeld nieuw gearriveerde expats 2 keer per jaar gewoon in Maastricht onthalen. We hebben diverse activiteiten als de Meet and Greet Maastricht, we hebben het Filmcafé Maastricht. Alles activiteiten die gericht zijn op internationals, die we graag verder willen uitbouwen en samen willen organiseren met onze regionale partners. De expats zelf zijn een hele actieve groep die zich hier goed organiseren en die vooral gewoon behoefte hebben om goed gefaciliteerd te worden en goed de weg gewezen te krijgen. Met hun culturele achtergrond zijn zij dus eigenlijk ook voor onze regio een welkome aanvulling op onze hele regio. En ik zie het zelfs nog als aanvulling grensoverschrijdend op onze regio. En zeker ook weer in het beeld van culturele hoofdstad 2018 moeten we deze community gewoon echt wel omarmen. Daarom hebben we ook onze conferentie die we volgende week houden genoemd Embracing the International.